vir die slangers. Almal was bol op 'n bitch, ek is carry in 28. Okay, dat is die intro, okay. Kijk, zij moest gewoon uit ze vandaag ik zijn een spier wat binnen wat ik zei joh, ze gaat nou voeken wat ik zie. Ik het gezien, maar goed, ik ga het Guys didn't know me and Luda is about to fuse like Majin Buu and Trunks and we're gonna form something crazy for 2025. Spin no by, o spin soos 'n tol man. Bago, bueno, continúo no van a esperar. Libre que lo ni man kami en dai. Ila te mala ko, ila ni fan no pigeon sa vitan en no to wipe in a pigeon pipe. Yeah. I say Luda, you say G. Luda. Thank you. Assalamu alaikum.